passie. Doeven. Vroeger jaren als kind stonden die doevenpikken, die stonden bovenop de slag te wachten tot ze terugkwamen van Barcelona of van Orleans of wie de weg. En er stond oren te kijken naar de log of hun duifje de eerste was die terugkwam op de slag. Ik ga er nu over praten met een doevenpik in Hardeneren, Mat Ewals uit Houtblerk. Mat Ewals, de passie voor doeven, hoe kom je eraan? Mijn vader had die doeven en daar ben ik mee grootgebracht. En mijn vader is 10 jaar voorzitter geweest in de vereniging de Zwaluw Houtblerk. En daar heb ik dat van overgenomen. Je zit in de grote geweest, heb je me laten vertellen met een vader. Ja, ik was niet slecht. Wat lag er erbij? Ja, maar ik kost mijn prijzen zat verdienen. Ja. Heb je nu een echte kampioen gehad? Ja, dat kan ze overal, de 78. Ja. Ik kwam me net uit de mond eten. Ja? Ja. Zeg maar nu zijn er zoveel bekers, trofeeën en alles bijeen stond. Maar dat heb je niet allemaal gewonnen. Hè? Je hebt een museum gemaakt. Ja, wat ik hier heb gewonnen, die bekers, die zijn al van mezelf. Die zijn allemaal van ja, maar niet allemaal diploma's, ook veel. Maar ik heb plaats tekort en dan zet ik hier anger tussen. Dus anders heb ik geen plaats genoeg. Ja. Ik moet me een stuk bijbouwen. Ja, dat kun je misschien nog. Je kunt er nog naar boven toe. Ja, hier kan ik nog even naar boven toe, ja. Mat, hij stond achter me voor die houten kastjes. Ik weet wat dat is. Maar lekker te kijken als nu in zoet wat dit eigenlijk is. Dit zijn prikklokken. Er gaat vroeger in de tijd een naaldenprik in en dan kosten ze zien hoe laat dat die doeven gekomen waren. Deze door een busje in, wordt er afgedrukt en dan kwam hij een prik in. Dus ik kan ze daar zien. Denken ze dat als je de doeven ging zetten in het doevenlokaal? Die doeven zetten, ja, en dan kregen ze een bandje om. En als die doeven in een truc kwamen, en dan hadden ze een gummibandje om, die heb ik hier ook liggen. En dan deed ze dat in de klok. En dan kost ze zien precies hoe laat ze gedraaid is. Dus ze kosten niet voetelen? Normaal gesproken niet, nee. Ja, maar de warners die dat dingen, dat weet ik. Natuurlijk. Ja. Nu staat hij zoveel bijeen, maar dat liep wel een museum mee. Ja, dat hoop ik, dat moet ik ervan maken, ja, maar ik hoop dat ik nog meer krijg. Is er ook de jonge generatie, de jeugdige, ik denk dat er geen doevenmelker onder is? Hij is de jongste, ik denk rond de 50. Want ik denk dat het Brabant weggaat. Ja, jammer eigenlijk. Hè? Ja, dat is zeker jammer. Vroeger waren er niks. En de melkers doeven. In sommige plaatsen, daar heb je eerder hoezen hangt doeven. Ik heb nog een vraag. Hè. In de wielrennerij is zoveel over doping. Ja. Als die zo'n lang vlucht moesten maken, dan... Ja, ik heb dat wie die mij draaien in twijfel streuven, maar ik kan het niet bewijzen. Wat vind je nu zo leuk aan doeven? Ik vind het zo leuk aan de doevensport voor te kweken en wie de jongen opkomen en de contact met de doeven. En als je van de vlucht komt, dat die zo naar onder duiken en dat vind ik het prachtigste eraan. Dat ze kort erbij betrokken is. Dat ze heel kort bij betrokken is. En die doeven die komen met mij, hebben wedenaars, maar die doeven die komen meer op mij als op te vinden, vind ik. Goed, dan heb je nog een oproep misschien. Zien dat doevenmelkers die nog het toes hebben, want met de doevensport te maken niet. Stuur het naar Mat, het Doevenmuseum. Je kunt het overal vinden in Houtblerk. En ik zou zeggen, houd je allemaal gezond en tot de volgende week woensdag. Hoi hoi!